Ik moet nog wel wat opraden, maar ja, dan moet je eerst wel energie hebben. En de energie die ga je van hier en daar op overrek net. Wat hij raar opknapt. Ja, jongen, zeg die ze. Ik kwam Frammenske. En ja, heel leuk denk je, hè. Zo is het zo opgeroepen, maar ja, dat mag ik weer net verzalen, want je heel weer man, maar je had, je zei, ik ken ze net hier, joh, kom maar hier om. Nou, ik zei, dat valt wel wat aan, maar je moet je maar opraden, nog. Nou, dan best hier, die mensen, die man ik mij vanzelf. En dan hadden we wat geholpen, dan hadden de brutje wat opraad. Dan kun je weer warmer worden. Want ik kon net een poort voor de oren krijgen, want op de rechtste bank kan je. En dit is vol met rarigheid. Nou, ik zei, een geschenk uit de hemel. Ik zei, ik weet net wat meer komt. Als je aan mij qua wat praten, dan weet je, ik ben heel stimulant. En motivatie. Als je dan de boel een beetje netjes avond al in en dan zei je van, dat kan morgen ook wel. Het kan een week ook wel. En hoe en hier leidt de rommel er nog. Zo, zo'n mensen die vier je die wat aan en dan is het wel waar. Je kent nog wel wel een jong vrouw in een huis. Nou, ik ga eerst mijn tijd, want ik had eerst druk. Want ik ben met de fietsen bezig en met de klakken en ik met wetscheppen Harry van Mem en ik met hout stoken en ik met het vetadijs. Ja, deze die moet ik weer klaar. Maar hier ben ik de laatste keer hier wat niet met de dronkene grond mee thuis kwam. En de banden die zitten erin verdraaid. Ja, dan doe je het je net om tijd om een band te plakken. En dan riest er maar op lege banden om. En ja, dan blazen draaien ze vast. Ja, en dan haast dat weg. En het banden vast draaien in het spul, dan dat riet ik net zo mooi. Vroeger, in de Tweede Wereldoorlog, toen komen ze op fietsbanden, want dan weer de tabak er net, promtabak. Promtabak weer voort op. En die hebben een stuk fietsband in de bak, daar kauwen ze op om. Die hebben toch wat in de bak, net? Dat fietsband is goed voor is. Ja. Ja, ik dacht al deze kist wel voortsmieten, maar dat heb ik dus weer helemaal verkeerd. Nee. Mensen smieten hun joden daar zelf voort en dan krijgen ze dat ze het omheen gaan. En dan leidt alle aan de kant van de wei. Ja. Ja, want die smiet alles voort. Dan wordt meer eten voortsmeten dan dat erop eten wordt. Nou, als het op deze net zo heel goed past, ook het als je. Nee, deze broek ik altijd. En dan pas ik er net op. Want dit is een fiets als het op reis bent in bepaalde omstandigheden, als het in de grote steden bent, in Parijs of zo, als in Krakau, als in Londen, dan mag zo'n fiets dit heel verrot is, met een rommel doen. En ik kan ze samen overal zetten, dat gaat net in meer voort. Zo, als ik heel de beste fiets die ik heb, dan maak ik een wereldreis van nog zeg maar 20.000 kilometer, dan mag ze wel goed erop passen. Zoals deze fiets, daar kun je ook wel een hele wereld op overrijden, maar die kun je wel samen al zetten. Hey, ik bedoel, dan zei ik wil even op stap in de stad, dan smist die fiets hier in de dal en dan komt aan tegen aan. Dan woont hier meer rijden. Met een baalrommel eraan en die dingen over verrottige dingen daar. Daar komen ze net op weer uit.
En zo, ik kan ze zien hoe best dat het met me voorgaan hadden. Er was een stuk binnen hadden ze meegebracht uit Frankrijk bij. Zo, dat had je heel een beetje bekend ben. In de jongen ook zeker werd hier. Hadden me dat gebracht. Nou, ik zei, zo, je past er goed op mij, ja net. Dat liep het erop. Oh, nee, dat vergeet er mij nou net. Wat dat dan gaat, heb ik het idee alle keer dat wij hier even op visite binnen, dat we een paar stappen verder best. Nou ja, dat werkt ook wel weer in positieve zin. Ik bedoel, als een beetje jonge dag krijgt en dan kun je een aai even kwijt. Zo, hey, dat had jou toch wel een goed gevoel. Dat wel. Ja. Nou, dan maar we een paar weken wachten en dan maken we maar wel eens even deel Nou komen. ja, we weten als dat kan. Ik vind het wel mooi, ja. En vooral als we de goede tijd mee te gaan, als het aan mij tijd wordt. En dat de gezondheid weer uitgaat. En ik heb wat fietsen en overal heen en door in de natuur terug. En we wat meer met vee bezig en in de landen bezig met de aanrastering en zo. Want ik moet overal met de vereniging bezig, de aanrastering eromheen, en moet al hier overreden worden. En ik moet de BM wat opsnoeien in de takken, moet er wat opgeruimd worden. In het loon en de rommel en zo. En dat het dan mooi waar is, ja, dan best wat in beweging, dat is ook goed voor de conditie. Zo dat, nou ja, daar maken we wat op aan.